Brazilië verkent vanaf 1500. Vanaf 1540 beginnen ze bepaalde stukken van de kust te koloniseren. En vanaf 1540 beginnen ze ook eens te experimenteren met het planten en verwerken van suikerriet. In eerste instantie zijn dat dus allemaal Indiaanse slaven. Zuid-Amerika prikkelt de hebzucht van ontdekkingsreizigers. Goud, zilver, het zou hier voor het oprapen liggen. Maar als de Portugezen en Spanjaarden hier dan komen, dan valt dat vies tegen. Het meeste geld verdienen ze eigenlijk met een simpel gewas: suikerriet. Suiker wordt het nieuwe goud. Wat het zwaar stelde, zowel voor de Indianen als de Portugezen, was dat ze heel slecht bestand bleken te zijn tegen ziektes die de Portugezen van de oude wereld, Europa, hadden overgebracht naar de nieuwe wereld, Brazilië. De Indianen bezwijken daaraan op massale schaal. En dus worden er vervangers gezocht in Afrika, zoals hier in Ghana. Spanje en Portugal zijn onze vijanden, maar ook onze voorbeelden. Wij willen hebben wat zij hebben: geld, macht en land. Nieuw land. We zetten onze zinnen op het veroveren van Brazilië. De West-Indische Compagnie is speciaal opgericht om Spanje en Portugal te bestrijden. En gebruikt het geld dan ook om hen in Brazilië aan te vallen. In 7 jaar tijd weten ze een deel van de Braziliaanse kust te veroveren. En niet alleen in Zuid-Amerika is de West-Indische Compagnie succesvol. In Ghana veroveren ze Fort Elmina op de Portugezen. Die gebruiken het fort voor de slavenhandel. Vanaf dat moment nemen de Nederlanders dat over. En die handel wordt steeds belangrijker. Zeker als Portugal de gebieden in Zuid-Amerika op de Nederlanders herovert. De West-Indische Compagnie concentreert zich nu alleen op de slavenhandel. De West-Indische Compagnie wil ook niet meer geld uittrekken om bijvoorbeeld de Nederlandse kolonie in Noord-Amerika, Nieuw-Nederland, later New York, adequaat te verdedigen. Dat wordt dan ook door de Engelsen veroverd. En in de vrede die na de verovering van Nieuw-Nederland met de Engelsen wordt gesloten, wordt het latere New York uitgeruild tegen Suriname. De Nederlanders hebben de troostprijs gekregen van de plantagegebieden in het Caribische gebied.